Schattige. Koeger, wat ben je aan het doen? Chocolademelk met een chocoladekoek met chocoladekaas en een crème brûlée. We gaan naar de aquariumwinkel gaan kijken voor plantjes voor in de fontein, want mijn fontein stinkt een beetje. Kun je meegaan? Ik begrijp het niet, zo schat. Allee, kom ze. Kom. Hallo. What are you doing? Oei. I want one. So cute. No. Het is toch schoon, hè? Ik ben echt mega blij. Vandaag is er een foodfotograaf die dat al onze mooie creaties komt filmen. En ook waarschijnlijk het interieur. Dus dan kan ik binnenkort alles met jullie delen. Van onze baby's. Ja, het is, misschien moeten we een klein beetje trager gaan. Want anders gaan onze slaatjes in duigen vallen. Super. Wat een feest, man. Ja. Schattige. Op je verjaardag, schat. Sweet. Oh my god. Mevrouw, alsjeblieft. We wensen jullie een aangenaam verjaardag. Smakelijk. Thank you. Oh my god, zalig. Het ziet er zo goed uit. Oh my god, zie dat mijn haar niet brandt. We gaan nu mijn boekhouding van de laatste 3 maanden op de post gaan doen. We gaan een speciaal pakket moeten vragen. Echt, kun je dat inbeelden? Dat heeft de laatste 3 maanden betaald. Crazy. En dan als dat gebeurd is, dan gaan we vanavond gaan eten voor mijn verjaardag. Met mijn amazing friends. En ik heb zo'n mega waslijst meegegeven aan dat restaurant. Van al mijn intoleranties. En ze hebben een gastmenuke samengesteld. Dus I'm a happy camper. Oh, zie hoe schattige billetjes. Ja. Zo gelijk een moeder naar de kleine zo. Die van mij is de mooiste. We zijn in Aalst nu en we gaan eten met mijn friends in l'histoire 32. Santé! Oh yeah, baby. Dat is gewoon voor ons, voor de private collection, baby's.
Ja, het is een verjaardag geweest. 30 jaar. Confronterend. Okay, ik weet het, dat is nog jong en zo, maar ik weet niet waarom. Daar zo moeilijk mee. Het zal wel zijn bij elke mijlpaal, zeker. En dat is ook wel een beetje speciaal, want ik zit nu zo op tram 3 en Jan zit nog op tram 1. Dat is nog wel maar voor een paar maanden, maar toch voelt hij het zo fout. Ik was aan het denken, voor mijn verjaardag, zou ik het keicool vinden, moest ik een beetje meer abonnees hebben. Dus als jullie leuk vinden wat ik aan het doen ben, please duw op abonneer. Ik zou echt blij zijn. You just got the sunshine, yeah. Moonlight.